belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Financiën Javier Silvania heeft laten weten dat de belastingopbrengsten in de periode juli tot en met oktober van dit jaar veel hoger zijn uitgevallen dan in de afgelopen 4 jaar. De minister heeft er sinds zijn aantreden werk van gemaakt om te zorgen dat meer mensen hun belasting betalen. En daarbij gaat het vooral om schulden en achterstallige belasting. Volgens Silvania zal het beleid ook de komende periode worden voortgezet. Ondanks de problemen die zijn ontstaan door de coronacrisis heeft het Openbaar Ministerie op Curaçao een groot deel van haar ambities in de afgelopen jaren kunnen verwezenlijken. Dat heeft het OM gisteren bekendgemaakt. In 2016 kwam het met een document waarin het Openbaar Ministerie aangaf wat ze in de periode tussen 2016 en 2021 wilde bereiken. Dat is grotendeels gelukt en daarbij gaat het vooral om aanpak van criminaliteit en samenwerking, maar ook om zaken als transparantie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor de setor de mente te com setor de noite para turno serviço of para transita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De fractie van de partij MFK wil dat er in een centrale commissievergadering van het parlement wordt gesproken over de hoge prijzen van producten in de supermarkten. De partij heeft daarover een brief gestuurd aan parlementsvoorzitter America Francisca. Ook heeft de MFK het ministerie van Economische Ontwikkeling benaderd en gevraagd om meer controles uit te voeren op de prijzen van producten. Die dreigen volgens de partij namelijk volledig uit de hand te lopen. De politie heeft gisteren een 37-jarige man gearresteerd. Hij wordt ervan verdacht in een huis in de Balaoestraat in Maripompoen zijn eigen moeder en een oom te hebben gestoken. Beiden moesten met een ambulance uit het huis worden gehaald en naar het ziekenhuis worden gebracht voor medische behandeling. Volgens de politie is de steekpartij een gevolg van een ruzie in de familie. Rechercheurs van het team Joyriding van de politie hebben gisteren een vrouw in de wijk Parera aangehouden. Bij een huiszoeking werden er 2 scooters aangetroffen die naar alle waarschijnlijkheid zijn gestolen. De vrouw is opgepakt en de politie sluit niet uit dat er meer mensen zullen worden aangehouden in deze zaak. De politie heeft gisteren een man gearresteerd die in Brievengat voor problemen zorgde. Hij probeerde bij een vrouw die op straat liep haar tas af te pakken, maar dat lukte niet. Verder zou hij verschillende mensen in de omgeving hebben bespuugd, uitgescholden en liep hij met een mes rond. Volgens de politie gaat het om een man die regelmatig is opgenomen in de Capriles kliniek met mentale problemen.
Op Aruba is de leider van de politieke partij POR, Alan Howell, opgepakt. Hij is ook oud-statenlid. Hij wordt verdacht van diefstal en valsheid in geschriften. Toen Howell nog parlementariër was, was hij al verdachte in de zaak. Nu is hij opgepakt. Howell is bij de laatste verkiezingen niet meer teruggekeerd in de staten van Aruba. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.